Ik heb mijn deur geschilderd en die is helemaal geel geworden na een paar maanden. Hoe kan dat nou? Nou, dat is de vraag die hieronder wordt gesteld. En wellicht herken je dat wel bij je kozijnen. Of wil je dat juist voorkomen? Dan moet je eventjes blijven kijken. Schildersbedrijf Edens, de vakman voor uw woning. Om te voorkomen dat jouw kleur, die misschien wit was en later geel wordt, om dat te voorkomen moet je een verf gebruiken die geen alkietbindmiddel bevat. Nou, de meeste terpentineverven hebben allemaal een alkietbindmiddel. Nou, ik heb het verschil uitgelegd tussen terpentine en watergedragen verf voor binnen. Heb ik even hier uitgelegd in de beschrijving. In de beschrijving vind je hier een filmpje. Klik daar even op en dan kun je dat zo direct even bekijken. Maar moet je nou terpentineverf of watergedragen verf binnen gebruiken? En wat is het beste? Nou, dat is de vraag die hieronder wordt gesteld. En om die vraag goed te kunnen beantwoorden, moet je eerst weten dat ik als bedrijf alleen maar bij mijn klanten met watergedragen verf kan schilderen. Ga ik het nou schilderen in mijn eigen woning of ga jij het schilderen, dan is het nog toegestaan dat je met watergedragen of terpentineverf kunt schilderen. Maar wat is het beste? Nou, eigenlijk om die vraag te beantwoorden moet je eerst naar andere factoren kijken. Wat is het beste voor je gezondheid? Nou, dan zal watergedragen verf daar beter in zijn. Misschien wil je dat het snel doordroogt en de deuren weer snel dicht kan doen. Dan is watergedragen verf daarin beter om te doen. Maar misschien wil je die glans heel hoog hebben. Dan is dat eigenlijk beter te bereiken met een terpentineverf. Dus die keuze moet je zelf maken. En tegenwoordig zijn de watergedragen verven zo goed ontwikkeld dat ze echt een enorme goede hechting hebben. Wat zou jij kiezen? Laat me weten in de reacties. Dan kun je dat zo direct even bekijken. Maar wil jij dat voorkomen? Gebruik dan geen watergedragen hoogglans binnen. Want die bevat een alkietbindmiddel. En als die alkietbindmiddel te weinig zonlicht krijgt, gaat die vergelen. Maar dan kun je beter een watergedragen zijdeglans gebruiken. Want die hebben een acrylaatbindmiddel. En die vergelen niet. Ik gebruik de Sigma Nova Gloss en die verkleurt niet. Dat is de reactie die ik hieronder kreeg. Nou, daar heb ik op geantwoord. Dat is onwaar. Dat is niet wat er wordt gezegd. Nou, dan krijg ik gelijk weer een reactie weer terug. En ik neem je even mee achter de computer. Dan kan ik die reacties voorlezen. Hij geeft mij weer aan. Je hebt niet altijd gelijk. Ook al denk je dat. Ook jij maakt fouten. Toegeven is moeilijk, hè? Nou, toegeven is helemaal niet zo moeilijk voor mij, maar dan moet je wel met waarheden komen. En wat je nu weer brengt is gewoon onzin. Ik ga je even laten zien vanuit de computer wat zij verkondigen. Nou, daar zien we bij VVO Coatings, daar staat: Celsor Aqua Titanium Hoogglans is niet op basis van een acrylaat, maar op basis van een alkietemulsie. En dan staat er: deze hoogglansverf kan, net zoals een oplosmiddelhoudende alkiethuisverf, vergelen. Nou, dit is van VVO en VVO wordt gemaakt door PPG. Sigma wordt gemaakt door PPG. Dus het is dezelfde fabrikant die het maakt. Zij zeggen al dat dat wel kan vergelen. Maar ja, dan zeg je, ja, maar dat is van VVO. Sigma heeft iets anders. Nou, we gaan even naar een ander artikel. Daar staat: bij afwezigheid van daglicht kan na verloop van tijd vergeling optreden. Dit is een artikel die geschreven is bij de S2U Sigma Nova Hoogglans. Ja, maar dan zeg je, ja, maar dat is nog niet geen waarheid. Dat is nog geen duidelijk voorbeeld. Nou, hier zie je weer een ander artikel. Dit is van de Sigma website zelf. De Sigma website zelf, daar hebben ze dit blik bij gezet. En daar staat bij de S2U Nova Gloss dat het gemaakt is van een polyurethaan alkietemulsie. Ja, een alkietemulsie. Dat is wat zij zeggen. En als je op die website van Sigma iets verder naar beneden gaat, dan vind je ook het kenmerkblad. En in het kenmerkblad, dat is dus het blad waar het beschrijft over die verf, daar zien we deze kenmerkblad. En halverwege in het midden, daar staat het volgende: bij afwezigheid van daglicht kan na verloop van tijd vergeling optreden. Dus je hebt hier zelf het bewijs dat Sigma zelf al aangeeft dat bij afwezigheid van daglicht na verloop van tijd vergeling ontstaat. Dus als je wilt reageren, kom met bewijzen aan, maar ga niet zomaar onzin verkondigen op mijn kanaal als dat niet waar is, en hou je reacties gewoon netjes, want anders ga ik ze voortaan verwijderen. Maar hier heb je het bewijs, en als jij zegt ik wil de Sigma Nova gebruiken, moet je helemaal zelf weten, is prima, maar mij heb je daar niet mee verder. Dat is gewoon een goede verf, maar ga niet zeggen dat die niet vergeelt, want een alkietemulsie gaat altijd op den duur iets vergelen waar weinig zonlicht komt. Nou, ik hoop dat je hier wat van hebt geleerd en ik hoop dat ik hier nou een duidelijk antwoord heb gegeven. En als je meer tips wil hebben, zorg dan dat je me volgt. Tot de volgende keer.